أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. De vertaling van deze versen is: O gij die gelooft, zal ik u inlichten over een handel die u zal redden van een pijnlijke straf, dat gij in Allah en zijn boodschapper gelooft en voor de zaak van Allah met uw bezit en uw persoon strijdt. Dat is beter voor u als gij het weet. Hij zal u uw zonden vergeven en u in tuinen leiden waardoorheen rivieren stromen, en tot reine woningen toelaten in tuinen der eeuwigheid. Dat is de grote zegepraal. Bij één gelegenheid zei de beloofde Messias ﷺ: ik ben ook gestuurd in gelijkenis met de Messias van de Mosaïsche bedeling. Net zoals Hazrat Isa ﷺ genade en vergeving leerde, ben ik ook gezonden als de Messias van Mohammed ﷺ, met de islamitische leer van barmhartigheid, vergeving, vrede en verzoening. En ik ben gekomen om een einde te maken aan religieuze oorlogen. Dit tijdperk is het tijdperk van het verspreiden van de leringen van de heilige Koran. En niet die van jihad met het zwaard. Integendeel, een jihad van de pen en tabligh, namelijk het propageren van de ware leerstellingen van de islam, vindt plaats om de leerstellingen van de islam te verspreiden. En het in stand houden van deze jihad vereist dezelfde offers van iemands leven, rijkdom en eer, zoals vereist was in de vroege dagen van de islam.
Er worden in dit tijdperk over de hele wereld grote inspanningen geleverd om economische superioriteit te verwerven. Mensen hebben religie verlaten en zijn meer geneigd tot materialisme. De wereld doet haar uiterste best om superieur te zijn in hun handel en om wereldse gemakken te verwerven. तजारतों में बढ़तरी और दुनियावी आसाइशों के हसूल के लिए दुनिया अपनी Onder dergelijke omstandigheden, ter wille van de verspreiding van de religie, ऐसे में zijn offers de manier en het beste handelsmiddel om de nabijheid van Allah de Almachtige te verkrijgen. Precies zoals Allah de Almachtige heeft verklaard. Dit is precies wat Allah de Almachtige heeft genoemd in de versen die ik reciteerde. Daarom is dit het tijdperk van de beloofde Messias alayhi salam. Het is in dit tijdperk जो मसीह मौत का ज़माना है dat vooral een jihad van financiële offers van groot belang is. Hierdoor ontstaat ook de neiging om je ego op te offeren. En het stelt een persoon in staat het plezier en de nabijheid van Allah de Almachtige te verwerven. और अल्लाह ताला की रज़ा Allah de Almachtige heeft de aandacht gevestigd op financiële offers bij meerdere gelegenheden in de Heilige Koran. माली कुर्बानी की तरफ कुरान करीम में Bij één gelegenheid zei hij: तो जो दिलाई en waarom geef jij niet uit op de weg van Allah? कि वमा लकुम अल्लाह तुनफिकू फी सबीलिल्लाह En waarom geef jij niet uit op de weg van Allah? तुम्हें क्या हो गया है Allah de Almachtige zegt dat alles van hem komt. नहीं करते अल्लाह ताला फरमाता है कि सब कुछ Hij voorziet in alles voor jou. अल्लाह ताला की तरफ से En om u te belonen, zegt hij dat jij geld moet uitgeven voor zijn zaak. जज़ा के लिए तुम्हें ये कहता है Dus als je geloof en overtuiging hebt in Allah de Almachtige, dan vereist dit dat jij offers brengt voor zijn zaak. तो फिर इसका तकादा यही है Bij een andere gelegenheid zegt Allah de Almachtige vermanend: फिर एक जगह तंबीह फरमाते हुए अल्लाह ताला फरमाता है कि वअनफिकू फी सबीलिल्लाह वला तुल्कू बिअयदीकुम इला तहलुकत en geef uit voor de zaak van Allah en werp jezelf niet eigenhandig in de ondergang. और अपने हाथों से अपने आप को हलाकत में Vandaar degenen die niet uitgeven voor de zaak van Allah de Almachtige, uit hetgeen Hij hun heeft gegeven, werpen zichzelf in de ondergang. Tegenwoordig is het juist deze jihad van iemands rijkdom, wat het middel wordt voor de jihad van het zelf, voor de jihad van het ego. Een persoon duwt veel van zijn verlangens opzij en brengt offers ter wille van de vooruitgang van zijn geloof. Dit is dus de jihad van het zelf, de jihad van de ego. Terwijl zij de genade van Allah de Almachtige aantrekken, zal Hij op zijn beurt hen en hun nageslacht de ontvangers van talloze zegeningen maken. Allah de Almachtige blijft niemand iets schuldig. Hij heeft op zo'n handel gewezen wat heilzaam is, zowel in deze wereld als in de volgende. Een handel dat iemand van het hellevuur zal redden. Het voordeel van wereldse transacties, van wereldse handel, is beperkt tot deze wereld. Maar de transactie met Allah de Almachtige zorgt ervoor dat iemand de zegeningen van deze wereld en het hiernamaals verdient. Zoals ik al zei, blijft Allah de Almachtige aan niemand iets verschuldigd. In feite geeft Hij veelvuldig terug aan iemand die op zijn pad offers brengt uit zuivere bedoelingen. Allah de Almachtige zegt op één plaats in de Heilige Koran: अल्लाह ताला कुरान करीम में एक जगह फरमाता है कि वमसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम वमसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम इब्तिग़ाअ मर्ज़ातिल्लाहि वतस्बीतुम मिन अनफुसिहिम कमसलि जन्नतिन बिरव्वतिन असाबहा वाबिलुन फ़आतत उकुलहा ज़ैफ़ैन वइन लम युसिबहा वाबिलुन फ़तल वल्लाहु बिमा तामलूना बसीर।
en het geval van degenen die hun rijkdom uitgeven om het genoegen van Allah te zoeken en om hun ziel te versterken, is als het geval van een tuin op verhoogde grond. Er valt zware regen op hem, zodat hij tweeledig vrucht draagt. En als er geen zware regen opvalt, dan is lichte regen voldoende. En Allah ziet wat je doet. Tegenwoordig zijn het de Ahmadis die het belang van het maken van financiële offers waarlijk begrijpen, omwille van het geloof. Net als lichte regen, zelfs als ze maar een kleine hoeveelheid rijkdom opleveren, zorgt Allah de Almachtige ervoor dat dit ontelbare vruchten oplevert. De vooruitgang van de gemeenschap op zichzelf getuigt hiervan. De armen zijn degenen die schijnbaar kleine offers brengen. Toch zorgt Allah de Almachtige ervoor dat deze talloze beloningen opleveren. Algemeen wordt opgemerkt dat de armere Ahmadis, die minder middelen hebben, degenen zijn die de grootste offers brengen. Er zijn zoveel voorbeelden hiervan. Van tijd tot tijd vertel ik zulke voorbeelden en ik zal er vandaag ook enkele presenteren. Deze voorbeelden zouden moeten dienen om de aandacht te trekken van de Ahmadis die financieel beter zijn en hen te laten beseffen wat hun standaard is. Wanneer een minder fortuinlijke Ahmadi een financieel offer brengt, voeren zij de jihad van zichzelf uit, de jihad van de ego en de jihad van zijn leven. Er zijn talloze van zulke Ahmadis die offers brengen in Afrika, in Pakistan en in India, die hun voedsel opgeven en hongerig blijven terwijl ze financiële offers brengen. Als ze ziek zijn, geven ze voorrang aan het geven van aalmoezen, aan het geven van chanda, in plaats van medicijnen voor zichzelf of voor hun kinderen te kopen. Maar Allah de Almachtige laat hen niet zonder beloning voor dit offer. Soms ontvangen ze de zegeningen van Allah zo snel, dat het iemand verbijsterd achterlaat. En dit op zichzelf dient als een middel om hen in hun geloof te vergroten. Daarom zou elke Ahmadi met een zwak geloof nooit de gedachte ook maar een moment moeten koesteren dat Allah de Almachtige de offers die met zuivere intenties worden gebracht, niet beloont. De schatten van Allah de Almachtige zijn grenzeloos. Hij heeft onze aalmoezen of geld niet nodig. Hij heeft onze aalmoezen of geld niet nodig. De offers waartoe Allah de Almachtige ons oproept, zijn om ons de kans te geven zijn genade te ontvangen. De beloofde Messias ﷺ heeft een dergelijke geest van opoffering in zijn gemeenschap ingeprent, dat vanaf zijn tijd tot vandaag we getuigen blijven van dergelijke incidenten van leden van de gemeenschap, die hun behoeften terzijde schuiven terwijl ze offers brengen, omwille van de behoeften van de jamaat, van de gemeenschap. En dit is het kenmerk van naties die uitblinken. En het is als resultaat hiervan dat Allah de Almachtige zijn zegeningen uitdeelt. De gelovigen zijn degenen die de instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begrijpen toen hij zei: bescherm jezelf tegen het hellevuur, ook al kun je dat alleen doen door middel van een halve dadel, zelfs als ze zich maar een halve dadel kunnen veroorloven. Dan zouden ze het moeten geven, opofferen, om zichzelf tegen het vuur te beschermen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft ook gezegd: onthoud je van gierigheid. Het is gierigheid die naties uit het verleden heeft vernietigd. De toestand van de metgezellen was zodanig dat ze zeiden: elke keer dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ons zou aanmoedigen om financiële offers te brengen, gingen we naar de markten.
voerden de kleine hoeveelheid werk uit die beschikbaar was en we brachten alles wat we verdiend hadden terug om het aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te presenteren. Allah de Almachtige schonk ook mensen die zulke offers brengen aan de ware dienaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, namelijk de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. En er zijn talloze van dergelijke voorbeelden. We vinden in de geschiedenis de vermelding van enkele broeders die zulke offers brachten, die ons verbaasd achterlaten. En de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam noemde ze zelfs. Hij verklaarde: ik ben verbaasd over de liefde en oprechtheid die mijn gemeenschap toont. Zelfs degenen met een schamel inkomen, zoals Mia Jamaluddin, Khairuddin en Imamuddin van Kashmir, die in de buurt van ons dorp wonen, deze 3 broers met weinig middelen, die als arbeiders werken en misschien 3 of 4 anna per dag verdienen, geven met veel ijver maandelijkse donaties. Ik ben ook verbaasd over de oprechtheid van hun vriend Mia Abdul Aziz Patwari, die ondanks zijn lage inkomen op een dag 100 roepies gaf met de wens dat dit op de weg van Allah zou worden besteed. Deze arme persoon heeft de 100 roepies misschien een aantal jaren gespaard. Toch wakkerde zijn passie voor geloof het genoegen van Allah aan. Dus de namen van degenen die offerden zijn vastgelegd in de geschiedenis van de gemeenschap. Deze mensen die een sterk verlangen hebben om het genoegen van Allah te bereiken, of ze nu kleine offers hebben gebracht of grote, hun namen zijn toegevoegd aan de helpers van de missie van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. En de geschiedenis heeft het vastgelegd. Ik zal nog een oudere man noemen. Hij was gehandicapt en arm. Zijn naam was Hafiz Moinuddin Sahib. Hij bezat een grote passie om de gemeenschap te dienen, om offers te brengen voor de gemeenschap. Ook al kwam hij met grote moeite rond. En omdat hij gehandicapt was, kon hij ook niet werken. Hem beschouwend als een oudere dienaar van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, gaven sommige mensen hem geschenken, maar het was de regel van Hafiz Sahib dat welk bedrag hij ook als geschenk zou ontvangen, hij het nooit zou besteden aan zijn persoonlijke behoeften. Hij zou het eerder aanbieden in dienst van de gemeenschap en in dienst van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. En er was nooit enig financieel plan of regeling van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam waaraan hij niet deelnam. Hoewel hij misschien 1 pesa schonk, zou hij zeker altijd deelnemen. Tegenwoordig kun je 1 pesa beschouwen als gelijk aan 1 cent. In ieder geval zou hij deelnemen. In overeenstemming met zijn situatie was dit onbeduidende offer in feite een aanzienlijk offer. En vaak gebeurde het ook dat Hafiz Sahib honger zou lijden om dit offer te brengen. Dit waren de mensen die altijd bereid waren alles op te offeren om het genoegen van Allah de Almachtige, van de Almachtige God te bereiken. Allah de Almachtige keek ook met een gevoel van liefde naar hun offers. En hij plantte de bomen, waarvan hun nageslacht nu eet. Dus die mensen die de nakomelingen zijn van deze oude heiligen en metgezellen, moeten altijd in gedachten houden dat als de genade van Allah de Almachtige vandaag met hen is, dan komt het door de offers van hen die Allah de Almachtige met moeilijkheden zegende. Zij moeten bij zichzelf nagaan of, in het belang van de gemeenschap, ter wille van het bevorderen van de missie van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, nemen de niveaus van hun offers toe met dezelfde intentie dat hun ouderen in gedachten hadden? Zelfs nu nog in de Ahmadiyya-gemeenschap is de meerderheid van de mensen arm. Toch laten zij de hoogste standaard van opoffering zien. Dus iedereen die een groot inkomen heeft in de gemeenschap, zou zichzelf moeten analyseren.
Allah en zijn boodschapper, sallallahu alayhi wa sallam, waarderen deze rechtvaardige offers. और उसका रसूल Allah en zijn boodschapper, sallallahu alayhi wa sallam, waarderen deze rechtvaardige offers. Net zoals de heilige profeet, sallallahu alayhi wa sallam, in één geval zei: जैसा कि एक मौके पर 1 dirham heeft vandaag 100.000 dirhams overschreden. In vergelijking. De metgezellen vroegen: hoe is dit mogelijk? De heilige profeet, sallallahu alayhi wa sallam, verklaarde dat een man vandaag 2 dirhams had, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया waarvan hij 1 dirham opofferde, 2 दिरहम थे terwijl een andere man een enorme hoeveelheid rijkdom en land had, और एक दूसरे शख्स के पास waarvan hij 100.000 dirhams offerde. और जायदाद थी उसमें से उसने 1 लाख 100.000 dirham lijkt een zeer grote som geld, maar in vergelijking met de passie van de arme man voor opoffering, लेकिन इस zijn de 100.000 dirhams van geen betekenis in de ogen van Allah de Almachtige. Dus de mate van opoffering in de ogen van Allah de Almachtige heeft betrekking op passie कुर्बानी का मयार en verhoudingen, niet op hoeveelheid. और जज्बे और निस्बत का है Er zijn mensen die zeggen dat de gemeenschap chanda van de armen afneemt. En sommige mensen schrijven mij hier ook wel eens over. Dit is niet juist. Deze mensen komen zelf tekort in hun geloof. ये लोग असल में दिल में Dit zijn hun eigen wereldse prioriteiten. En ze gebruiken de namen van anderen om hun eigen verlangens te vervullen. और अपनी ख्वाहिशात Bij de gratie van Allah de Almachtige, de meerderheid van de hedendaagse gemeenschap bestaat uit degenen die offers brengen, जमात की अक्सरियत rekening houdend met de offers van de metgezellen van de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Willen ook zij hun eigen offers brengen. खुद भी कुर्बान En ze doen dit zomaar, zonder dat erom wordt gevraagd. In overeenstemming met de offers gemaakt door de rechtvaardige zielen in de tijd van de beloofde Messias alayhi salam, भी ऐसी मिसालें zien we deze voorbeelden ook in deze tijd. Zoals ik al eerder zei, worden er voorbeelden in rapporten gestuurd. En ik noem er ook enkele. अंगेज़ तौर पर Ze bieden een verbazingwekkende hoeveelheid financiële offers. Er zijn zulke rechtvaardige zielen die in verre landen, in Afrika leven, जो दुनिया में die helpers en assistenten van de beloofde Messias alayhi salam willen zijn, om de islam te verspreiden en hun geloof de overwinning te schenken. इस्लाम के मददगार Dit zijn de mensen die offers brengen, terwijl ze het citaat van de beloofde Messias alayhi salam in gedachten houden, waarin hij zei: इर्शाद को अपने सामने रखकर कुर्बानियां करते हैं het is voor jou niet mogelijk om zowel van rijkdom te houden als van Allah. Je kunt maar van één van de twee houden. Gelukkig is hij die van Allah houdt. Als iemand van jullie van hem houdt en zijn rijkdommen voor zijn zaak uitgeeft, ik ben er zeker van dat hun rijkdom meer zal toenemen dan die van anderen. करेगा तो मैं यकीन रखता हूँ कि उसके माल में भी Want rijkdom komt niet vanzelf. Het komt eerder door de wil van Allah. Wie afstand doet van een deel van zijn bezittingen ter wille van Allah, krijgt het zeker terug. बाज हिस्सा माल का छोड़ता है वो जरूर Dit is het citaat van de beloofde Messias alayhi salam. De voorbeelden hiervan zien we zelfs vandaag de dag nog. Over hoe mensen offers brachten op de weg van God en hoe God het onmiddellijk aan hen teruggaf. खुदा की राह में दिया और किस तरह Iedereen werkt op dezelfde plek en in dezelfde omgeving, maar Allah de Almachtige zegent de rijkdom van de Ahmadi, लेकिन अहमदिया के अहमदी के terwijl anderen deze zegen niet ontvangen. En dit fenomeen wordt dan de reden voor hun steeds groter wordende geloof. Zoals ik al eerder zei, zal ik een paar voorbeelden geven van zulke rechtvaardige zielen. इनकी चंद मिसालें पेश करता हूँ In de Republiek Centraal-Afrika is er een plaats genaamd Kitambala, waar een recente bekeerling is, genaamd Isa Sahib. कुतुम्बाला एक Hij zegt: ik heb de bijt 9 maanden geleden gedaan. In 2016 had ik een stuk grond dat ik had gekocht om er een huis op te bouwen. Maar ik kon niet genoeg geld verzamelen om het huis te bouwen.
Ik ben lid geworden van de gemeenschap en hoorde over de zegeningen en het belang van het offeren van chanda, van financiële offers. Welke kleine offers ik ook zou kunnen brengen op de weg van God, ik zou dat doen. En ik zou het altijd horen dat Allah de Almachtige de zaken gemakkelijker maakt door dit offer en zorgt voor succes in iemands persoonlijke en financiële leven. Verder zegt hij, er kwam een gedachte in mijn hart dat toen we niet Ahmadi waren, hebben we zelfs niet 1 keer op de weg van God chanda gegeven. Nog heeft iemand ons hierover zelfs maar verteld. Dus nu is het mij verteld. Meestal wordt dit aan de nieuwe bekeerlingen verteld over de Tahrik-e-Jadid-regeling en de Waqf-e-Jadid-regeling. Hij zegt, ik ben hiervan op de hoogte gesteld. Ik bood 1500 sifa aan in de Waqf-e-Jadid-regeling en de Almachtige God gaf zijn beloning op zo'n manier dat een vriend een geschenk van 10.000 bakstenen stuurde om voor mijn huis te maken. En hij maakte toen de stenen voor mij. Daar maken ze zelf de blokken van cement. Op deze manier begon de bouw van het huis, waar hij al jaren op wachtte. En het huis werd ook voltooid. Dan zegt hij, ik ben er zeker van dat dit gebeurde dankzij de genade van Allah de Almachtige. Anders had ik dit vermogen niet in mij. En het zou voor mij onmogelijk zijn geweest. Kazachstan behoort tot de voormalige Sovjet-staten. Taureen Sahib komt daar vandaan en zegt, een paar dagen geleden ontving ik een bericht van de muallim dat de bijdrage van mijn vrouw aan Waqf-e-Jadid dit jaar heel weinig was en onderaan de lijst stond en dat ze indien mogelijk minstens 5000 tenge zou moeten bieden. Ik dacht dat mijn vrouw in verwachting was en ook een operatie zou ondergaan. En dus zou het beter zijn als ik 15.000 tenge bijdroeg. Zodra ik het bedrag heb verzonden, kreeg ik een bericht van de school dat aangezien ik ook voor een weeszorg en veel kinderen heb, de regering heeft besloten 100.000 tenge toe te kennen aan mij. Het was geloofsinspirerend voor mij, om te zien hoe Allah de Almachtige mij onmiddellijk iets teruggaf. Hurmat Sahib komt uit Kirgizië, een andere staat daar. Hij werkt in een goudmijn en biedt elk half jaar zijn financiële bijdragen aan. Toen hij vorig jaar zijn bijdragen voor de tweede helft van het jaar aanbood, gaf hij 6000 Kirgische som, meer dan het voorgeschreven tarief. Toen hem werd gevraagd waarom, zei hij, de prijzen zijn in de hele wereld gestegen, waardoor ook de uitgaven van de gemeenschap zouden zijn gestegen, en dus verhoogde ik mijn bijdrage van het voorgeschreven tarief. Ook dit jaar, toen hij zijn bijdragen voor de eerste helft van het jaar aanbood, verhoogde hij het met nog eens 6000 som. Zo verhoogde hij zijn bijdrage met zo'n 40%. Dit zijn voorbeelden van de wil van Allah en het zoeken naar zijn genoegen. Niemand heeft hem daartoe opgeroepen. Maar in het licht van de behoeften streefde hij er op eigen kracht naar om zijn bijdrage te vergroten. Mensen zeggen dat we om bijdragen vragen. Wij vragen niet. Wij brengen eenvoudigweg de boodschap van Allah de Almachtige over om offers te brengen op de weg van Allah. De Filipijnen is een ander ver land. De missionaris daar zegt, de nationale voorzitter van de Ahmadiyya jeugdvereniging vertelde mij dat hij zijn Waqf-e-Jadid bijdrage aanbood in overeenstemming met zijn belofte. Maar het fiscale jaar liep ten einde en hij had de wens om meer bij te dragen dan hij had beloofd. Daarom bood hij nog eens 1000 pesos aan namens zijn overleden ouders en schoonvader jegens Waqf-e-Jadid. In die tijd werkte hij aan een contract in de plaatselijke gemeentekantoren als Risk Reduction Manager. Na de pauzes voor het nieuwe jaar, zodra hij weer aan het werk ging, maakte de plaatselijke burgemeester zijn functie permanent en verdubbelde zijn salaris. Hij werkte de afgelopen 4 jaar op contract
En ondanks zijn aanhoudende verzoeken zou zijn baan niet permanent worden gemaakt. Nu zegt hij dat hij ervan overtuigd is dat dit de vrucht is van het offer dat hij heeft gebracht. En de Almachtige God schenkt ons zeker meer dan we ons kunnen voorstellen. Kameroen is een Afrikaans land en de missionaris daar zegt: een jonge man genaamd Yusuf Sahib accepteerde Ahmadiyyat. Hij is een arme man en geeft ritjes op zijn motor. Mohammed Yusuf Sahib zegt: toen ik Ahmadiyyat accepteerde en op advies van de missionaris begon ik beetje bij beetje financiële bijdragen te bieden. Mijn omstandigheden begonnen te veranderen. Mijn hart is buitengewoon tevreden en mijn leven is gemakkelijker geworden. In essentie is de tevredenheid van het hart alles. Hij zegt: ik ben tevreden omdat ik financiële bijdragen bied. Nu is het mijn bedoeling om niet alleen bij te dragen aan Waqf Jadid, maar om deel te nemen aan alle vereiste vormen van bijdrage, omdat er zegeningen zijn voor mij en mijn gezin als ik dit doe. Het is te danken aan de zegeningen die verband houden met de imam Mahdi a.s. dat ik geestelijke vrede heb gevonden. Ik ben erg blij en tevreden. Dit zijn de manieren waarop Allah de Almachtige middelen voor hulp verschaft. Tanzania is een Oost-Afrikaans land. Een jonge man uit de Romoma-regio, genaamd Milowe Sahib, zegt: ik ben 27 jaar oud. Ik ben getuige geweest van veel zegeningen, dankzij financiële bijdragen. Hij zegt: ik ben boer en dit jaar heb ik mijn gewassen snel naar de betreffende afdeling gestuurd, met de bedoeling mijn bijdrage voor Waqf Jadid aan te bieden. En dus stuurde ik de oogst naar de regering. Hij zegt: als ik nog maar een paar dagen had gewacht, dan had ik mijn oogst misschien tegen een hogere prijs kunnen verkopen. Maar dan had ik mijn financiële bijdrage niet kunnen bieden, omdat de deadline zou zijn verstreken. Hij zegt: toen ik contact opnam met de afdeling, kreeg ik een hogere prijs dan wat boeren gemiddeld ontvingen voor hun gewassen. En ik gebruikte dat om mijn bijdragen voor Waqf Jadid aan te bieden. De afdeling zei: mensen houden hun oogst achter, zodat ze een betere prijs kunnen krijgen. Je bent beloond voor je betrouwbaarheid. Hij zegt: ik geloof dat Allah mij heeft beloond voor mijn intentie, zodat ik gemakkelijk op zijn manier, op zijn weg kan offeren. Roza Mutsahib komt uit Kirgizië. Hij zegt over financiële bijdragen voor het Waqf Jadid: het is ontzettend belangrijk en de manier waarop ik er kennis mee maakte is best interessant. Ik herinner me dat toen ik werd voorgesteld aan de Ahmadiyya-gemeenschap, ik vroeg de missionaris wie alle kosten van de gemeenschap betaalt. Hij legde me gedetailleerd uit over het werk dat de gemeenschap doet, het systeem van het kalifaat en vervolgens de verschillende regelingen, zoals Waqf Jadid en andere vormen van financiële opoffering. Hij zegt: ik had nog nooit zo'n financieel systeem gezien of gehoord. Dit was de eerste keer dat ik over deze soort van regelingen hoorde. Dan, na trouw te hebben gezworen tijdens het tijdperk van de vierde kalif, rahimahullah ta'ala, begon ik elke maand financiële bijdragen te bieden. En ik heb mijn hele leven de zegeningen gezien van het brengen van financiële offers. Voordat we lid werden van de gemeenschap, woonde ik met mijn gezin in een appartement die we huurden. We leefden onder moeilijke omstandigheden. Ik heb op verschillende plekken gewerkt. We verkeerden in een staat van armoede. We hadden geen eigendommen of een consistente bron van inkomsten. Alle lof behoort aan Allah, omdat door de zegeningen van het aanbieden van financiële bijdragen van Chanda heb ik een heel huis gebouwd. Ik heb momenteel een stabiel inkomen, mijn werk is niet moeilijk en het betaalt goed. Dit zijn zegeningen geschonken door Allah de Almachtige vanwege het aanbieden van financiële bijdragen. Togo is een West-Afrikaans land. De hoofdmissionaris vandaar zegt: een Ahmadi-vrouw had niet het geld om haar bijdragen voor Waqf Jadid aan te bieden. Ze had wat groenten geplant voor huishoudelijk gebruik.
Ze verkocht de groenten op de markt en bood haar bijdrage aan Waqf Jadid aan. Daarmee vervulde ze de belofte die ze aan God had gedaan. Dit was iets kleins. Toch zijn dit precies de voorbeelden zoals de metgezellen die op de markten zouden gaan werken, of zoals Hafiz Sahib die elk geschenk dat hij ontving als financiële bijdrage zou aanbieden. Op dezelfde manier een ander lid genaamd Hamza had het geld niet om zijn bijdrage aan Waqf Jadid aan te bieden. Hij had wat kippen. Hij verkocht er 9 en bood daarmee zijn bijdrage aan. Deze mensen die arm zijn, verrichten offers ter wille van Allah de Almachtige. En dit zijn juist de mensen die de nagedachtenis van onze ouderen weer doen opleven. Iman Hidayat Sahib uit Indonesië zegt: ik ben Ahmadi van geboorte. Vroeger bood ik financiële bijdragen aan simpelweg als lid van de gemeenschap. Het was als een gewoonte. Hij was een Ahmadi en hij moest een financiële bijdrage leveren. Ik heb niet deelgenomen aan de regelingen van Tehreek Jadid en Waqf Jadid. Hierop moedigden al mijn broers mij aan om aan beide regelingen deel te nemen en zeiden dat we geen financiële bijdrage moesten bieden enkel als leden van de gemeenschap. Liever zouden we moeten deelnemen aan het brengen van financiële offers om de nabijheid van Allah te bereiken. Hij zegt, daarom ontwikkelde ik een interesse in het deelnemen aan de regelingen van Tehreek Jadid en Waqf Jadid en dus begon ik financiële offers te brengen voor beide. Nadat ik aan beide regelingen had deelgenomen, merkte ik een enorme verandering in mijn leven. Ik heb het gevoel alsof ik dichter bij Allah de Almachtige ben. Ik heb ook verantwoordelijkheden gekregen in de gemeenschap. Op dezelfde manier heeft Allah de Almachtige zijn liefde getoond als het gaat om mijn rijkdom. Bovenal door de zegeningen van financiële offers heb ik de vervulling gezien van de uitspraak van Allah de Almachtige. Als jij naar mij toeloopt, zal ik naar jou rennen. Een lid uit Melbourne, Australië, schrijft zijn eigen incident en zegt: een paar weken voordat het financiële jaar van Waqf Jadid eindigde, werden de leden aangemoedigd dat degene die de middelen heeft, moet proberen minstens $5.000 te geven. Ik had al $4.000 gegeven voor Waqf Jadid. Ik had geen $5.000, maar diep van binnen had ik een sterk verlangen om $5.000 te bieden voor Waqf Jadid. Dus toen ik terugkwam van de vrijdagpreek, begon ik hiervoor te bidden. Hij leefde in goede omstandigheden, maar ondanks dit had hij de vrees voor God in zijn hart. Hij had een verlangen en daarom werd hij ertoe bewogen ervoor te bidden. Hij zegt verder: ik heb een eigen bedrijfje. Op een dag stapte ik het kantoor uit voor een korte pauze en begon te bidden om een oplossing te vinden voor hoe ik aan deze regeling kan deelnemen. En dat mogen Allah de Almachtige mij deze kans schenken. Toen ik weer naar kantoor ging, kwam mijn zakenpartner, die christen is, naar het kantoor en sloot de deur. Hij schudde mij juichend de hand en zei dat hij geweldig nieuws had. Hij breidde verder uit en zei dat ze een nieuwe klant voor hun bedrijf hadden binnengehaald. Die had gevraagd dit voor hem te helpen regelen. De kosten zouden $30.000 bedragen, die onder hen verdeeld zouden worden, elk $15.000. Hij zegt verder: ik begreep onmiddellijk dat mijn gebed verhoord was. Ik legde mijn zakenpartner uit hoe ik hulp zocht bij Allah de Almachtige. En ik was ervan overtuigd dat dit het resultaat was van mijn gebed. Hierop zei mijn zakenpartner: $5.000 voor het goede doel is een groot belang. Ik heb ook geprofiteerd van uw gebed. En dus zal ik ook bijdragen. Ik geef de helft van het bedrag dat jij wilt geven. Ik legde hem echter uit dat er nog tal van andere liefdadigheidsprojecten bestonden, waar hij aan mee kon doen. De $5.000 was voor Waqf Jadid die ik zelf moet geven. Niettemin heeft Allah de Almachtige mij enorm gezegend door het aanvaarden van mijn gebed en mijn verlangen. Fiji is een ander ver land. Een nieuwe bekeerling met de naam Zainul Beek Sahib heeft 2 of 3 jaar geleden trouw beloofd. Aanvankelijk, toen hij werd opgenomen in de Waqf Jadid-regeling, beloofde hij een klein bedrag.
Na een korte tijd werd hij opgenomen in Chanda Am. Maar dit jaar, nadat hij naar mijn preken had geluisterd, leerde hij over het belang van de regeling. Hij zelf verhoogde zijn beloften in Tahrik Jadid, Waqf Jadid enzovoort. En betaalde het tienvoudige van het bedrag. Op dezelfde manier beloofde hij 1/16 te betalen voor Chanda Am van zijn wekelijkse inkomen. Nu komt hij elke week regelmatig en betaalt al zijn contributie. De nieuwe bekeerling zegt: sinds ik mijn chanda regelmatig betaal, heb ik promotie gemaakt in mijn baan. En vanaf januari 2024 zal mijn loon ook stijgen, als God het wil, inshallah. Als iemand meer wil weten over de zegeningen van het geven van chanda, van financiële bijdragen, ze kunnen het mij vragen. De missionaris van Micronesië, Sharjeel Sahib, zegt: een nieuwe bekeerling, Simon Sahib, werd eraan herinnerd financiële offers te brengen en geïnformeerd dat we chanda geven ter wille van het verkrijgen van het genoegen van Allah en dat het geen belasting is. God de Almachtige heeft verklaard dat het een goede lening is. Hierop begon de Heer elke week chanda te geven. Na een tijdje zei hij: vroeger, als ik naar de kerk ging en geld gaf, zou ik in mijn leven nooit enig verschil merken. Echter, nadat ik lid werd van de gemeenschap en sindsdien ik financiële bijdragen ben begonnen te geven op de weg van Allah de Almachtige, worden al mijn behoeften vervuld op een manier die mij verbijsterd achterlaat. Soms heb ik geld nodig en opeens komt er iemand en geeft me geld. Als er een tekort aan voedsel is, zelfs als ik thuis zit, vervult Allah de Almachtige mijn behoefte ergens vandaan. Bij de genade van Allah geeft Simon Sahib chanda boven zijn vermogen. Amir Sahib uit Tanzania schrijft: Bashir Sahib betaalde 40.000 shilling aan Waqf Jadid voor zichzelf en zijn gezin. Zijn vrouw vroeg waarom hij zo'n groot bedrag had gegeven, terwijl hun huishoudelijke omstandigheden niet goed waren. Hij antwoordde door te zeggen: maak je geen zorgen, Allah de Almachtige staat nooit toe degene die financiële offers op zijn weg brengt, die vergeefs te gaan. Ongetwijfeld geeft hij het veelvuldig terug. Een paar dagen later kreeg hij op verschillende plaatsen werk, waarmee hij niet alleen terugverdiende wat hij had bijgedragen, hij verdiende op zijn beurt meer geld. Hij zegt verder: ik had al begrip van de zegeningen, maar nu is mijn vrouw getuige van de zegeningen die het geven van chanda met zich meebrengt. Dit was voor haar een middel om te groeien in haar geloof. Nationaal secretaris van Waqf Jadid voor Duitsland zegt: een student van de plaatselijke afdeling van Mainz heeft bij zijn gemeente een uitkering aangevraagd. Hij had wat geld nodig voor zijn studie. Hij zei dat hij het collegegeld nodig had omdat zijn semester op het punt stond te beginnen. En hij had niet genoeg. Tegelijkertijd liep het jaar voor Waqf Jadid ten einde en hij moest nog beloften betalen voor zichzelf en zijn gezin. Toen hij het had aangevraagd, was hij hoopvol dat de lokale overheid zijn aanvraag zou goedkeuren. Het werd echter afgewezen. Hij vertrouwde op Allah en gaf het bedrag dat hij had gespaard aan chanda. Hierna ronde hij zijn semester af en Allah de Almachtige stelde hem in staat goede cijfers te behalen. Uit het niets heeft de relevante autoriteit, die eerder zijn verzoek had afgewezen, €4.000 op zijn rekening gestort. Hij zegt dat hij geloofde dat dit te wijten was aan zijn financiële opoffering. Sirat Sahib is een Ahmadi. Uit Samitwadi, India. Hij schrijft: ik heb met eigen ogen de zegeningen gezien van het brengen van financiële offers. Ik kon mijn Waqf Jadid belofte niet nakomen vanwege de COVID-pandemie. Twee of 3 jaar lang werd het hout in zijn veld beschadigd door de regen. Iemand had ermee ingestemd ze te kopen en er zelfs een bedrag voor vastgesteld. Maar hij betaalde het geld niet. Niettemin bleef hij zoeken naar andere mensen om het hout te kopen, maar zonder succes. Hij zegt dat de inspecteur van Waqf Jadid kwam en om chanda vroeg.
Hij gaf hem onmiddellijk 2000 roepies. Siraj Sahib zegt, binnen 2 dagen na dit incident kwam de persoon die ermee had ingestemd het hout te kopen, maar het niet aannam, plotseling. Hij betaalde 20.000 roepies en nam het allemaal in ontvangst. Hij zegt, ik ben ervan overtuigd dat dankzij de zegeningen van het geven van chanda, de 2000 roepies die ik gaf, Allah de Almachtige aan mij heeft teruggegeven in de vorm van 20.000. Anders zouden de goederen die zo lang verspild werden, gemakkelijk verspild kunnen blijven. Een lid van Lajna, van de vrouwenafdeling uit Canada, zegt dat vorig jaar, toen ik het nieuwe jaar aankondigde voor Waqf Jadid, ze ook chanda hiervoor wou geven en ook namens haar kinderen. Toen ze echter haar bankrekening controleerde, zat er geen geld in. En dus bad ze tot Allah de Almachtige om een middel uit het onzichtbare te halen, zodat ze haar chanda kon betalen. Toen ze na een paar dagen haar bankrekening controleerde, had ze $300, wat ongeveer hetzelfde bedrag was dat ze nodig had, om haar eigen chanda te betalen en namens haar overleden familieleden. Ze betaalde haar chanda onmiddellijk en sprak haar dank uit aan Allah de Almachtige. Nog een vrouwelijk lid uit Canada verhoogde het bedrag dat ze in chanda had beloofd en voltooide ook de betaling. De volgende dag ontving zij een cheque van de Belastingdienst voor een teveel betaald bedrag van $750. Ze zegt dat dit hetzelfde bedrag was dat ze aan haar chanda had betaald. Amina Sahiba Amina Sahiba is een nieuwe bekeerling uit Tanzania. Toen ze Ahmadiyyat aanvaardde, zei ze, ik zag een heel andere organisatie in de Ahmadiyya-gemeenschap, vergeleken met alle andere moslims. In het financiële systeem van de gemeenschap geven ze voor elke chanda een ontvangstbewijs. En dit zie je nergens anders. In november hield de muallim de vrijdagpreek en vestigde de aandacht op de chanda van Waqf Jadid. Ik gaf al het geld dat ik destijds had aan chanda. Mijn huishoudelijke omstandigheden waren niet goed en mijn dochter was ook in verwachting. En dus zouden we elk moment naar het ziekenhuis moeten gaan. Toen ik thuis kwam, kreeg ik 's avonds een telefoontje van iemand die 2 jaar geleden wat geld van mij had geleend, maar met wie ik sindsdien geen contact meer had. Ik verloor ook alle hoop dat het terug zou komen. Ze hebben in ieder geval gebeld, hun excuses aangeboden en de reden van de vertraging uitgelegd. En gaven toen de 2000 shilling terug. Ze zegt dat ze een financieel offer had gebracht, terwijl ze haar persoonlijke behoeften volledig opgaf. En Allah de Almachtige hielp haar. Later moest ze ook dringend haar dochter naar het ziekenhuis brengen. En Allah de Almachtige schonk zijn genade. En ze kon ook worden behandeld. Allah de Almachtige brengt deze gedachte dus ook in onder degenen die onlangs tot de gemeenschap zijn toegetreden. Dat is dat rijkdom van Allah de Almachtige komt. En dit soort gedachten vind je alleen onder Ahmadis. Niger is ook een land. En de omstandigheden in het land zijn niet goed. De muallim zegt, we bezochten een dorp in de regio Muradi en vestigden de aandacht van de leden op chanda. En mensen namen deel aan Waqf Jadid naar gelang hun mogelijkheden. Hierop merkte een niet-Ahmadi op, jullie nemen geld aan van de arme mensen van ons dorp. Ook al weet je het heel goed dat de economische situatie van het land zich in een verschrikkelijke staat bevindt. Terwijl andere moslimorganisaties proviant komen verstrekken, vraag jij daarentegen van hen. De muallim zegt, voordat ik zelfs maar kon reageren, een Ahmadi-lid uit het dorp stond op en zei hartstochtelijk, je hebt gelijk, andere moslimorganisaties komen hulp bieden. Heeft een moslimorganisatie ons echter ooit over de islam geleerd? Ze doen wat liefdadigheidswerk en gaan dan weg.
Maar het is alleen de Ahmadiyya-gemeenschap die ons over geloof leert. De muallim is niet gekomen om geld van ons aan te nemen. In feite is hij gekomen om ons te inspireren dezelfde financiële offers te brengen die de metgezellen, radiyallahu anhum, maakten in de tijd van de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, waarmee we niet alleen de beloning in deze wereld zullen verwerven, maar ook in het hiernamaals. Dit is het niveau van begrip dat Allah de Almachtige heeft ingeprent na het aanvaarden van Ahmadiyyat. Ze begrijpen dat om het genoegen, om de tevredenheid van Allah de Almachtige te bereiken, het belangrijk is om offers te brengen. Op hun beurt ontvangen zij ook talloze zegeningen van Allah de Almachtige. Hoe dan ook, bij het horen van dit antwoord viel de niet-Ahmadi stil. Allah de Almachtige heeft de beloofde Messias ﷺ zulke mooie en oprechte leden uit alle delen van de wereld geschonken. Het is zo'n lange lijst dat ik het moeilijk vind om te beslissen welk verhaal ik moet vertellen en welk verhaal ik moet weglaten. Er zijn talloze verslagen en vanwege de tijd kan ik ze niet allemaal vertellen. Degene die ik echter niet heb genoemd, ontbreken op geen enkele manier in hun oprechtheid of toewijding. Zij hebben deze financiële offers gebracht om het genoegen om de tevredenheid van Allah de Almachtige te bereiken. En Allah de Almachtige blijft niemand iets verschuldigd. Integendeel, hij aanvaardt hun offers en maakt het tot een middel om hun geloof te vergroten. De beloofde Messias ﷺ zegt: Mijn beste vrienden, ik verzeker je dat de Almachtige God mij ware passie heeft geschonken om medelijden met je te hebben. En ik heb echt inzicht gekregen om uw geloof en goddelijke kennis te vergroten. Jij en je nageslacht hebben deze goddelijke kennis ten zeerste nodig. Dus ik sta voor je klaar om te helpen bij de religieuze taken met je pure rijkdom. En ieder individu, in overeenstemming met de mogelijkheid, kracht en vermogen dat hen door de Almachtige God is gegeven, zou deze inspanning niet moeten uitstellen. En ook moeten zij niet de voorkeur geven aan hun rijkdom over Allah de Almachtige en zijn boodschappers, sallallahu alaihi wasallam. En zoveel als ik kan, door de publicatie van literatuur, zal ik de kennis en zegeningen verspreiden naar Azië en Europa, die de Heilige Geest van God de Almachtige mij heeft verleend. Dus door deze financiële offers en de beloofde Messias ﷺ is de taak om de islam te verspreiden aan de gang. Ondanks het feit dat de Ahmadis van Afrika, die arm zijn en weinig middelen hebben, hoge normen van opoffering hebben ingesteld. Kunnen zij de last van het verspreiden van de islam in hun land niet volledig verdragen. Om deze reden wordt het merendeel van de bijdragen van de meer welvarende landen, zoals uit Europa en Amerika, richting Waqf Jadid besteed aan de groei van de gemeenschap in armere landen. Mogen Allah de Almachtige hen versterken in hun geloof en overtuiging, en de rijkdom en het nageslacht zegenen van al diegenen die op welke manier dan ook offers brengen voor de gemeenschap. En degenen die daartoe altijd bereid zijn. Op dit moment, naast de aankondiging van de start van het nieuwe jaar van Waqf Jadid, zal ik ook een overzicht geven van de bijdragen gemaakt door verschillende landen, zoals traditie is. Bij de gratie van Allah de Almachtige, het 66e jaar van de Waqf Jadid-regeling is voltooid en het 67e jaar is begonnen. Bij de gratie van Allah de Almachtige heeft de Ahmadiyya moslimgemeenschap het afgelopen jaar 12.941.000 pond bijgedragen aan dit doel, of ongeveer 13 miljoen pond. Deze collectie overtreft de collectie van vorig jaar met 718.000 pond. Volgens de totale verzameling staat Groot-Brittannië dit jaar op de eerste plaats, gevolgd door Canada. Canada heeft ook zijn bijdragen aanzienlijk verhoogd, evenals haar deelnemers. Dit is voor hen een grote mijlpaal dit jaar. Op de derde plaats staat Duitsland, op de vierde plaats de VS, gevolgd door Pakistan, India, Australië, een land in het Midden-Oosten, Indonesië, een ander land in het Midden-Oosten en België. In Afrika staat Mauritius op de eerste plaats, gevolgd door Ghana en Burkina Faso.
Ondanks de moeilijke omstandigheden in Burkina Faso staat het land op de 3e plaats in Afrika. Hierna zijn er Tanzania, Nigeria, Liberia, Gambia, Mali, Oeganda en Sierra Leone. Wat het totaal aantal deelnemers betreft, 44.000 nieuwe vrome individuen hebben zich aangesloten aan de regeling, waardoor het totaal aantal op 1.500.000 komt. Voor inspanningen om het aantal deelnemers te vergroten staat Canada op de eerste plaats, gevolgd door Tanzania, Cameroen, Gambia, Nigeria, Guinea-Bissau en Congo-Kinshasa. Voor de grote afdelingen van de gemeenschap in het Verenigd Koninkrijk in termen van totale verzameling is Farnham eerst, gevolgd door Worcester Park, Walsall, Aldershot Zuid, Islamabad, Gillingham, Ash, Cheam Zuid, Ewell en Hounslow Zuid. Voor de regio's is de eerste plaats Beit el-Futuh, gevolgd door de regio Islamabad, Midlands, Masjid Fazl en Beit el-Ihsan. Voor de Atfal-afdeling zijn de top 10 afdelingen Aldershot South, Farnham, Aldershot North, Ash, Islamabad, Roehampton, Vale, South Cheam, Manchester North, Birmingham West en Bradford South. In de kleinere afdelingen zijn er Span Valley, Keighley, North Wales, Northampton en Swansea. In de Emiraat van Canada is de eerste plaats Vaughan, gevolgd door Calgary, Peace Village, Vancouver, Brampton West en Toronto. De 10 grote afdelingen van Canada zijn Milton East, Milton West, Hamilton, Edmonton West, Durham West, Ottawa West, Regina, Innisfil, Abbotsford en Newfoundland. Voor de Atfal-afdeling in Canada is Vaughan de beste Emirat, gevolgd door Peace Village, Toronto West, Vancouver, Calgary en Mississauga. Voor de kleine afdelingen in de Atfal-afdeling in Canada is op de eerste plaats Durham West, gevolgd door Milton West, Hadiqai Ahmed, Montreal West en Hamilton Mountain. Voor de beste Emirat in Duitsland is Hamburg de eerste plaats, gevolgd door Frankfurt, Wiesbaden, Grosgaro en Riedstad. Voor de top 10 afdelingen in Duitsland is de eerste plaats Rodermark, gevolgd door Rodgau, Nida, Friedberg, Florisheim, Neuss, Mainz, Mahdiabad, Osterburg, Berlijn en Koblenz. Voor de Atfal-afdeling in Duitsland is de eerste plaats voor Mannheim, gevolgd door Diesenbach, Hessen Zuidwest en Rijnland-Pfalz West. In de top 10 van Amerikaanse afdelingen staat Los Angeles op de eerste plaats, gevolgd door Maryland, North Virginia, Seattle, Silicon Valley, Boston, Aston, Oshkosh, Minnesota en Portland. En voor de Atfal-afdeling in Amerika is er Seattle, Los Angeles, Maryland, Zuid-Virginia, Cleveland, Aston, Silicon Valley, Oshkosh, Indiana en Zion. In Pakistan is Lahore op de eerste plaats. De tweede is Rabwa en de derde is Karachi. Dit waren de standen in termen van steden. In termen van districten is Islamabad de eerste, daarna Faisalabad, dan Gujranwala, dan Gujarat, dan Sargodha, dan Umerkot, dan Multan, Hyderabad, Mirpur Khas en dan Dera Ghazi Khan. Voor de belangrijkste grote afdelingen in de Atfal-afdeling in Pakistan, de eerste is Lahore, tweede is Rabwa, dan Karachi op de derde plaats. Voor de posities van regio's in de Atfal-afdeling in Pakistan, Islamabad is de eerste, gevolgd door Faisalabad, Narwal, Sargodha, Umerkot, Gujranwala, Mirpur Khas, Gujarat, Hyderabad en Sheikhupura. Ondanks de sterke daling van de waarde van de munt
van de roepie in Pakistan hebben ze hun bijdragen enorm verhoogd en een groot offer gebracht bij de genade van Allah. Voor de topprovincies in India geldt de eerste plaats is Kerala, gevolgd door Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Telangana, Karnataka, Odisha, Punjab, West Bengal, Delhi en Maharashtra. Voor de top 10 afdelingen in India, in termen van collecties, de eerste plaats is Hyderabad, gevolgd door Coimbatore, Qadian, Kalikot, Manjari, Bangalore, Malaya, Palayam, Calcutta, Kerala en Kerang. De top afdelingen in Australië zijn Melbourne, Long Warren, Castle Hill, Marsden Park, Logan East, Melbourne Berwick, Penrith, Perth, Melbourne Clyde, Parramatta en Adelaide West. Mogen Allah de Almachtige overvloedig de rijkdom en nageslacht zegenen van allen die hebben bijgedragen. Ik blijf herinneren aan het bidden voor Palestina. Gedenk de mensen daar in je gebeden. Blijf uw stem voor hen verheffen in uw directe omgeving en spreek hierover met anderen, vooral met politici, zoals ik al eerder zei. Het lijkt er niet op dat de regering van Israël zal ophouden met haar wreedheden. In feite heeft het een bericht naar zijn soldaten gestuurd dat het jaar 2024 ook een jaar van oorlog is. Mogen Allah de Almachtige zijn genade schenken aan de Palestijnen. Nu wordt er ook gezegd dat er een risico is dat de oorlog zich zal uitbreiden naar de grotere regio, waarna een wereldoorlog zou kunnen uitbreken. Ze zijn ook begonnen het gebied rond Beirut te bombarderen. Ze blijven overschrijden. Al doet de Amerikaanse regering blijkbaar een beroep op hen om hun oorlogvoering te beperken. Het lijken slechts woorden zonder gewicht. Dit zijn zwakke en gedempte stemmen. Het lijkt erop dat hun echte plan is om de Palestijnen uit Gaza te verdrijven en het land over te nemen. Mogen Allah de Almachtige zijn genade schenken aan de Palestijnen en moslims. Mogen hij de moslims in staat stellen tot reden te komen en ook om te luisteren naar de roep van de imam van het tijdperk en hem te aanvaarden. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.